Ja, het Frieske wetter. Dat is wel even wennen voor de nieuwe gasten. Nou ja, ze zitten in een nieuw verblijf natuurlijk, dus alles is even nieuw voor ze. Dus dat vinden ze een klein beetje spannend. En krokodillen zijn niet zo heel heldhaftig als wij soms denken. Dus het kost even tijd voor ze. Fjouwer krokodil. Een broer met 3 zusjes. Ze komen uit een dierentuin in Spanje. Stefanie Jessen mocht ze zelfs opheljen met het vliegtuig. Ja, dat was een bijzondere ervaring natuurlijk. Je zit niet elke dag met 4 krokodillen in hetzelfde vliegtuig. Dus dat was zeker leuk. Goed en hier had Aquazoo dwaande west om het nieuwe krokodillenverblijf klaar te maken. En daar komt heel wat bij Sjen. Sowieso natuurlijk de basisdingen, dat het groot genoeg is en veilig is. We hebben hoge ramen, zodat ze toch goed zichtbaar zijn, maar dat het toch veilig is. Ze hebben een mooie waterval. Ze hebben water om lekker in te zwemmen, stukken land om lekker op te liggen. Speciale warmtelampen en UV-lampen om lekker in te zonnen. Speciale vloerverwarming, zodat het lekker warm is voor ze.